mensen raken in een soort trance. Gaan op de grond liggen, gaan draaien, gaan shaken. En dat was wel een hele rare gewaarwording. Als u vast komt te zitten en u bent voor de eerste keer, niet in paniek raken. U komt altijd weer los uiteraard. We laten u hier niet overnachten in de hal. Dus alles komt best weer goed. Ook als uw handen vast zijn op schoot of uw mond dicht. Dat heeft uiteraard met een behandeling te maken die op dat moment op die manier mogelijk is voor u. Er vallen mensen op de grond, er begint er eentje te huilen. Het is niet te verklaren. Dat is het hem namelijk. Het kan zijn, als je vast komt te zitten, dat je gewoon weet ik waar of aan geopereerd wordt of misschien iets mag ontladen, iets mag voelen in je lichaam, waardoor je ook vast moet zitten of stil moet zitten. En om het makkelijk te maken, zit je vast dat je ook echt geen beweging kunt maken, waar dus op dat moment die energieën mee bezig zijn. Ik ging vaker. Ik heb niet elke keer gehad dat het dan direct zo begon, maar er was wel altijd wat. Er gebeurde altijd wat. Ik heb meegemaakt dat je gewoon helemaal vast zat, hè? Ja. En dan mocht je iemand niet aanraken. Nee. Want als iemand vast zat, die raakte aan, dat voelde aan als een verbrandingspijn. Ja, zij noemde dat narcose. Vond ik een heel apart begrip. Heb ik later nog eens over nagedacht. Dus of zij dan een soort spirituele narcose bedoelt. Maar zij noemde dat, dat herinner ik me heel goed dat ze het narcose noemde. Voorzichtig voor de mensen die een narcose hebben, die ergens zitten of liggen. Raakt u nogmaals die mensen niet aan. Dus laat iedereen in zijn of haar waarde. Als ze je hand op je hoofd, als jij je hand op je hoofd legt, voel je gewoon je hand. Dan voel je echt een hele trilling, een energie uit haar handen komen. Echt, dat was geweldig. Echt energie. Echt super. Jomanda, Lady of the Light. Alleen te zien op Discovery+.